Wat is dat eens vlaaksroepelje? De vlaakstalen, daar haal je het siert aan, de knapjes. Met winter gebeurde dat vooral uit het Golwei. Laai het naast de roepelbank, dat is een bank met kammen. Dan maak je de scheef los en dan pak je dan hoffel uit. En je loopt je door die kammen heen. Dan ga je die baltjes, maar links zie je het geen rooier aan. En dan ging je skeenstrieën in wezen. En dat wordt verder verwerkt om linnen van te maken. Je weet het vlaaksroepelen, maar een wedstrijdverhaal erin. Het mensen die het meeste scheven maken kennen, naait het vlaaksroepelen. En het meeste kilo's vlaaks door binnen zijn tijd, die kan de beste worden, kampioen. We letten op, dat is heel mooi, maken we goed in het bos en goed vlak. Alle knoppen met er goed aan. En zat je op, is zo mooi mogelijk in de boven. De onderste baan moet zoveel mogelijk naar de wortel toe, naar de kont. En de bovenste baan moet zo'n beetje in de midden. En dan moet de school moet uit hemzelf staan willen. Zo laat moet de kont de stoppels wezen. Voordat er lin van maken wordt, moet het vlakse eerst in het water, 10 dagen. En dan wordt die bast van boeten wordt bros, die verrot het. Oordien wordt altijd boeren wij een drie scheven op een hekje. En dat dat zetten we vast, die hekje aan beide kanten met stokken, met touwen. En dan smeren we de fjouwer kant in de sleet. En dan doen we wat gewicht erop. En dan rotten we dat. En dat doen we nu nog 10 dagen in de sleet. En dan halen we het eruit. Maar nu hebben we een patronen bak gerotten. En dat hebben we met gewoon leidingwater in. En oordien wordt altijd met, in de sleetwater. En daar zitten bacteriën in. En in leidingwater is deerwater. Toen ik in de fut ging ben, toen was ik 60, toen ben ik erbij gekomen bij iedereen overleden. En toen moesten we naaien bij het braakhok, zodat we dat nemen. En dat ben ik gewoon. En daar had ik geen spijt van. Ik doe het graashuis. 60 jaar geleden, toen had ik dit als winterwerk doen, thuis op een plaats. En dan zie je bij meerdere boeren zo'n bijnkander te roepelen. Verrassend dichtbij. RTV en